Hallo, mijn naam is Karthik Kumar. Nou, als je dus een foto bekijkt van Mars, dan zie je eigenlijk precies hetzelfde. En dat betekent dus dat als we hier zijn, dat we echt de belevenis kunnen krijgen ook van wat het zal zijn voor de eerste mensen die straks op Mars lopen. Pak zelf, die weegt 50 kilo. En iedere dag zijn er twee astronauten uit het team hier die de pakken dragen. Dat duurt ongeveer 2 uur voordat je het pak helemaal aan hebt. Ja, dat is bijna als met het beklimmen van de Mount Everest, omdat het er is en omdat we het bijna kunnen. De technologie komt nu binnen bereik dat we uit kunnen zwerven en we kunnen er ook rondlopen. Er is een hele dunne atmosfeer, je kan ruimtepakken aandoen, er zit water in de bodem, er is zonne-energie. Dus eigenlijk alle elementen om te kunnen overleven, die zijn aanwezig. Wil je naar Mars toe, dan ben je minstens al 7 maanden onderweg. Dan moet je eigenlijk ook nog een hele tijd op Mars blijven, totdat Mars weer dicht genoeg bij de aarde komt, zodat je dan weer 7 maanden terug kan. Dus reken op 1,5, 2 jaar dat je van huis bent. Je moet eten al die tijd, je moet drinken al die tijd. Waar haal je dat vandaan? Waar laat je afvalstoffen? Dus je moet heel veel problemen oplossen. En binnen de Austrian Space Forum hebben we zelf het gedachte dat de eerste mensen die op Mars gaan lopen al geboren zijn. Ik denk dat het in principe binnen 20, 30 jaar gaat gebeuren. En dat maakt het ontzettend spannend. Het kan nog harder eigenlijk gaan dan dat, als we maar genoeg geld erin steken.